Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Yo gasten, aangezien dat zo is buiten de code is buiten, zijn we weer met een nieuwe vlog. Van eens weer in het West-Vlaams, ga je mijn muts aan doen, want het is crisis, het is energiecrisis. Ze vragen zich er kwijt niet wat geld voor de elektriek en de gazen, dus kunnen we er de stoof openen met de hangsteken. Gaat wel al voelen overal, het is buiten de code. Dus hier zit mijn schapenvelken, met mijn schapen, oh ja, dat zou wel een kunnen zijn zeker. Mijn hoofd, ik lekker warm. Je hebt wel gezien in de titel, ik heb een nieuw sportkarren gekocht. Maar crisis is nou wat aan het wel, kan de stoven er weer aansteken, maar kan tenminste wel nog een sportkarren kopen. En kan ik hier op Instagram, wacht, we gaan dat hier een keer zoeken, want yo, men ook gezet een krak in. Ik heb gezet, een nieuwe sportkarren, ik al een tip gegeven. Je kunt er maar met 2 in zetten. En je mag er iedere keer allemaal ruim, wat dat dan kosten zijn. En kijk, je daar hele straffe dingen in zien. Hier, archief, oei. We doen hier alweer verkeerd. Dus ik zeg, kijk eigenlijk ook tegen Hinder. Ja, tot de laatste keer. Ik ga rap weer een filmpje maken, maar dat is eigenlijk gewoon, maak ik niet rap weer een filmpje, eigenlijk vergeet ik dat al. Ik heb daar geen tijd voor en, oh jongens toch. Maar ja, hou wat. Hier zijn. Ik had dat daarop gezet, ik weet niet of je er ook ziet. Oh. Ja, als je het nu kunt zien of niet, ik zal het maar voorlezen. Ik heb een nieuwe €1 gekocht. Een tip. Het is een sportkarre, want je kunt er maar met 2 in zijn. Dus een auto dat je maar met 2 kan in zijn, is een sportkarre. En je er moest toch hakken. En kijk, ik ga hier rap een keer lezen. Een Lambo, een Alfa Romeo Spider, een E30 M3, was dat maar wat. Een Miata. Die zegt, ik hoop op een Miata. Ja, maar ja, ik hoop, ja. Een Porsche 911 GT3, maar vind dat, dat is nou een beetje de kraam, nee. Een mini voiture dat 45 bouwt, ja, maar hij zou een autobrommer kopen, nee. Een Twizy, een Toyota MR2, een Miata MR2, een Zetrietje, een Civic type S, een Mini Cooper, een Hokar, ja een Hokar, ik zal een beetje een Hokar kopen. Oh, dat is allemaal een M2, een Abarth, een Audi TT. Maar eigenlijk is er daar verder niemand, zit hier en daarin, en die een beetje in de buurt komt van mijn sportkarren, maar die het eigenlijk juist te geraden net. Ik ga je een keer zeggen, nee mensen. Ik heb het wat gekocht, ik ga het een keer houden. Het ligt er een V8 motor in, hou me niet verschieten. Maar van eens het groot wel, een V8 turbo diesel. Ik weet het, V8 turbo diesel 6 liter. Zet wat moet dat zijn. Ja, hout staat er eigenlijk onder, maar je kunt het nog niet zien, maar ik wel. Nou goed, zwart, ik zal het toen een keer demonstreren. Voor de eerste keer in mijn leven een dieselstoof gekocht. Maar ja, het compenseert een beetje met dat een V8 is. 4x4 is dat ook, bezig. Ja, dat moet dat wel zijn. Een heel speciaal kram. Weet je wat, ik zal van de eerste keer toe als een sportkarren. Hebla. Hoe zijn er vast, Ja, dat is moeder in de auto. En daar staat ze, dat kapot staat open. Dat moet een beetje gekoeld zijn hier. Kijk, ik daar juist aan crossen in de binnenbaan met een V8 hier. 6 liter, kijk. Nee, een 16. Een V16, kijk, staat erop. V16, kijk, ik daar vast aan crossen in de binnenbaan. Ja, toen moet je de kapot een beetje openzetten, dat dat een beetje kan afkoelen. Want ja, dat is niet normaal, dat spel. Ik ga je een keer zeggen, mensen, dat doet nauwelijks de baan. En ja, en mijn E30, het zitten nog cupzetels in, maar al 2 E30's kan dat wegdoen. Kijk, dat is hier een Peugeot. En kan ik je zeggen, het zitten nog tenminste wel flessen op, die E30's. En dat is ook te kapot of te wegen, kan je er niet meer in met flessen. Maar goed, zwart, ja, natuurlijk, dat is gesloten. Ja, hier, nog een heel groot voordeel. Ik zal het hier een keer tonen. Hier zit met de knop, met een E30 dat aan niet. En hopla, je is open. Maar als ik het demonstreren van op binnen, mensen. Kijk hier ze. En zelfs met een schroefdeur en al. Hopla. En ja, hier hetzelfde. Maar ja, met een auto al ook kot. En dan ben ik uit mijn voorruit, pees dat ze kapot was. Ik zei, maar mijn lief, wat is dat hier? Mijn voorruit, ik zie dat niet met deuren. En ik stap uit, ik skarte daar een keer aan. Ja, zoals bevroren, hè. Maar goed, zwart. We hebben hier dus een bak van achter en we kunnen dus daarin leggen, En hier klinkt dat allemaal een beetje anders. Hallo, een beetje raar echo, Het is hier ook donker, Maar je gaat dat misschien wel zien, Maar we hebben er hier dus ook een zetel, Ja, kijk. En die daar hebben we cupzetels nodig, maar hier niet, Ja, en een V8 heb je dat niet nodig, makkelijker hier, zeg. En we kunnen dat spel, oh ja, de camera kunnen we dat nu nog niet zetten, maar met een beetje aanpassingen gaat dat wel lukken. Kijk, als we had in de route maken, dan moet lukken. Ja, hier boven mijn hoofd, ik weet niet of je dat kan zien, maar en die daartjes mag dat niet hangen, maar kan je ze een geurstokje hangen. En het stinkt verdamme, maar ja, hou, zwart. Door maar 6 à 8 weken heb ik gelezen.
Dat was nu 16 weken. Ja, pak 6 weken en toen zou dat moet uitgehuurd zijn. We hebben hier ook een zonnekleppen, ja natuurlijk. Alles drip en dran. 6 airco, airco, jawel mensen. Verwarmingen, zetelverwarmingen zit erin, maar ze werkt niet. Kijk, dat is hier dat knopje. Dat zou moeten de zetelverwarming zijn, maar we moeten nog een keer kijken, ze moet nog punt gesteld zijn. Ja, dat is eigenlijk echt de pup. Ja, hier ook een heel chic sportsteur, kijk. Als je erover voelt, maar ja, hier kan je niet voelen, maar dat is ja, magnifiek. Dat is echt, ja. Dat is Peugeot, dat is kwaliteit, dat is tenminste echte kwaliteit. BMW, dat is eigenlijk maar bril. Kijk, sorry dat ik het zeg, aan iedereen met een 30, maar dat is een rostbaan. Het zit nog een fles net niet met dolly, zelfs het is servo. Krijg ik dan met een auto rond, ja, toen het in de roen niet 30, daar zit er wel een lichte servo, maar die is dan moet ik er aan sleuren. Nee, tegen wel, die 30 blijven zeker. Ja, maar ik zeg hier, een goedkoop dieseltje, voor een beetje meer rond te vullen. En ja, het is voor iedereen kostelijk aan het komen. Nee, ook, weet je wat dat is? Elke keer kan je het wel moeten meepakken. En die 30 kan er ook nog niet te veel in, kun je dat al geloven? En hier, het kan het rollen, we kunnen hier rollen insteken. We kunnen hier kindjes insteken. Nee, hou. Ja, dus dat is hier nu met een V8 Peugeot Partner. Allee, hou. Ik ben blij dat je dat nu kan zien hebt. Ja, weet je wat, we gaan een keer een hangsteen. Een cold start, meisjes. Nou ja, een cold start van mijn nieuwe sportcar. Kan ik even kijken wat de SARS-bus zit. Maar ja, dat is een heel speciaal systeem ja, van de V8. Dat moet speciaal, naar buiten, nee, ja, dat moet goed weg kunnen. Nee. We gaan dat hier een keer zo. Meisjes lief, doe hier die poort open. Is buiten de code aan mijn savatten. Maar ja, ik sta een keer uit mijn savatten, nee. Kijk. Ja, je moet daar een beetje aan trekken, nee, hou. Kijk, we gaan dat hier een keer demonstreren, nee. Oh, maar je kijken of we dat aan kunnen zien, nee. Hopla, maar dat hier zo zetten, ze. En nu ga ik dat kraan met hang steken, nee. Je moet opletten dat niet tegen de poort lopen, dat is zo dan weer een straf, nee. Ja, hoe noem je de mens? Van je ziet het, hangt er wat een trekhoek aan. Ja, dat is voor ik een dikrie. Maar een echte kenner hoort dat gewoon direct. Ik ga mijn flat naar mooi doen. Dat dat een pure V8 is. Ja, dat is magnifiek. Boom, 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 boom. Staat dat hier te draaien. Ik vind dat machtig. Ik laat hem de eerste euro of 3 draaien. Gewoon omdat ik 6 cola wifi vind. Veel schoenen erop die naf te kopen van die 30. Wow, nafte. Diesels, hè. Dat is hier mijn nieuwe ding. Hè. Diesel, nee, hou. We gaan weer een stellen leggen. Maar ja, hou. Je verbruikt toch niet wat worden, hè. Ah, mensen, nu zitten we hier aan de Gedong. Ik ben vrij content. Dat is nu een beetje een auto waarmee dat kan brielen. Voel maar als te zeggen, dat is eigenlijk ook heel wat. Want ik ben wel met vrij voorzichtig en dat is echt wel mensen. Ik ben echt heel voorzichtig. En de looszaal wist als klein kindje ook. Als het wel kreeg, het kon kwijt lang mee. Ja, en de breid toch niet omdat het versleten is. Maar ik was ook vrij voorzichtig. Het was nooit kapot van te geweldig te zijn. Ja, we kunnen hier nu veel filmpjes mee maken, we kunnen er veel rondreizen dan mee. We gaan daar heel veel plezante dingen mee doen. En kan je er ook een tutor, natuurlijk moeten we dat een keer testen, nee. Bang! nee. Hey, dat gaan we, En ik heb er al een keer door de stad gereden. En ik zei, ja, door de stad hier. En ik zag daar een hele bende lopen. Ik zei, een keer tutten, nee, met de auto. Ja, dat is geest, hè. Met de auto kan ik dat al doen, hè. En komen ze naar mij gelopen, voor ik aan mijn auto te kunnen. Maar ja, het is tenminste meneer 30, dat ze gaan komen slopen. Pas heb ik zo me niet laten doen zullen. Maar dat gaat machtig zijn. Ik had ook veel filmpjes mee maken. Vierwerk en afsteken. En dik meer in. Wat kan je dan allemaal mee doen? Erover springen met mijn vero, erover niet met mijn 30. We gaan het allemaal zien. Maar dat is hier nu dus. En de plaats zijn er veel die zeggen een vlaminette. Ik heb een vlaminette gekocht. Nee. Van ik, weet je er wel mensen, ben ik een klein beetje enorm en hard en hier een rallyliefhebber. Dus, we krijgen hier een enige echte rallinette. Ah ja, geen vlammenette, geen kammenette, een rallinette. Een rallinette V8 biturbo diesel. Ah ja, voilà hè. Ja, ik ga mijn sleutels uit het contact trekken hier. Of het is morgen een platte rallinette. Staat hier, tek. Ja, maar we hebben dat allemaal meemaakt met die BMW's. Dat staat er een beetje te lange stijl. Dat was daar, tek.
ja, platte batterieën, hè. Dat komt ervan, hè. We gaan zeker nog veel filmpjes maken, maar ja, ik zeg dat ook niet, maar ik ga er zeker van komen, want ik ga weer mijn best doen, want ik doe daar eigenlijk vrij heen. Maar zwart, ik ga mijn best doen om nog veel filmpjes te maken, en ja, met de rallynetten, gaat verdikken. Kijk, ik ga je nu laten, moet je nu dat filmpje, want dat is eigenlijk ook het heen, moet je dat ook een heel in elkaar steken, en ken je er eigenlijk niet van, dus je gaat wel zien, moet ik er plakken. Ik plak dat uit aan elkaar. Het zijn er speciale overgangen en muziekjes en ik hun video. Toen heb je één video, twee video's, patat, één video. Hup, YouTube heb en tussenklonken. Ja. Kijk, ik ben er nu van deuren, slap wel. Ik heb lang genoeg wacht met er curieus te laten. Achter mijn nieuwe sportkarren, maar het is dus een rallynet gekomen. Hallo, tot en draaien gasten. En ja, als je een goed idee, doei!